jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want het is nou Tomketijd. Ja. Jo, het komt Cornelia samen met een pakje, een cadeautje omzetten. Aardig, hè? Maar ik vertel net wat erin zit. Dat maak je hem zelfs, maar Sjen. Leuk, jong. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Een tinte in de tuin. Hop, hip. Cornelia heeft de tuin in. Ze had een grut pak in de boekenbuk. Tomke, Jan en Jo, ik heb een verrassing voor je. Een verrassing? Waar dan, Cornelia? In de boekenbuk. Het meeste er wel uit, hè, Tomke. Jan en Jo helpt Tomke. Wat? Oei, wat is het grut? Wat is het, Cornelia? Ja, dat is nog een verrassing. Wacht je, dan knip ik het pak rippen. Kunnen wij ermee watchen, Cornelia? Je kunt er heel mooi mee bootje. Zo, het papier is er al. En dan is hier de verrassing. Op het gas leidt een poeder. Is dat nou de verrassing? Ineen zet Jan en Jo een plaatsje op een poeder. Oh, Tomke. Sjoch, een tinte. Ja. Oh, joepie. Yes. Oh, een tinte. Om aan mij weg in de tent eten en sliepen, Cornelia. Net zo hastig, Tomke. Wij moeten de eerste tent opzetten. Tje, op het plaatsje staat al hoe dat mat. Zie je hier maar een plakje in de tuin voor de tenten. Tomke en Jan en Jo rennen door de tuin. Ze vinden een mooi plak op het gas. Net Safier van het paad. Klaar? Dan zetten we hier de tentendel. 1, 2, 3. Oh, een tenten voor Jan en Jo en Tomke. Cornelia liek het wel een tovenaar. De tenten stiet zomaar. Jan en Jo en Tomke kroepen er dadelijk zien. Oh, mooi! Wow. Ja, mooi! Wij kunnen wel even thee drinken in de tenten. Ja. Maar een lekker koekje erbij. Oh, kom Tomke, dan hel je wij kersens. Dan kunnen we daar mooi op zitten. Even later zitten Cornelia, Tomke en Jan en Jo thee te drinken op lekkere, zachte kersens. Ineen jaren ze... Woef, woef. Ik wil lekker in de tenten, Cornelia. Nou, dat doet er maar. Scoren is een eindje op, jongens. Een romke kinder ik nog wel bij. En krijg dan ik een koekje? Lekker bek. Hier, Astien. De hele dag watje Tomke, Jan en Jo en Romke in de tent. De poppen en de beren maaien ook in de tent te sliepen. Ze krijgen thee uit kopjes van Jan en Jo haar theeservies. Zullen we hier vannacht echt sliepen, Tomke? Oh ja! Ja, dat is spannend. Kom maar, dan vreven we door Cornelia. Tomke, Jan en Jo en Romke draven naar Cornelia ta. Maaien wij vannacht in de tent te sliepen, Cornelia? Dat willen we zo graag. Ik pas in de tent wel op Tomke, Jan en Jo, Cornelia. Nou, doe er maar. Oh, yes! Maar eerst zal ik de mem van Jan en Jo bellen. Want die moet het ook goed vinden vanzelfs. Dat jet ze. Het maai wel van Jan en Jo haar mem. Mooi. Cornelia zal alles goed in de gaten houden. Eerst blaast Cornelia het grote luchtbed op. Daar moeten Jan en Jo en Tomke op sliepen. Dan loeken ze de pyjama aan en kroepen in de sliepzak. Tomke zijn koer komt ik in de tenten. Lekker sliepen, Tomke, Jan en Jo en Romke. Ontmoen. Ontmoen. Het is nacht. De maan schijnt op het tenten in de tuin.
in zijn koer. Doch Janne, Joe en Tomke, ze sliepen als bargjes. Inien giet de rits van de tenten een beetje omheen. 2 kraalegen sjoggen de tenten in. Giet het door het zeil op een vlier. Wat is dat? Ik jij wat. Het hoentje zet de eeren riocht doorheen. Hij harket en harket, maar alles blijft stil. Hij giet wel lezen. Dan jet er het weer. Trip, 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 trip. Giet het. Het komt zien kant uit. Er rint wat in de tinte. Daar moet ik meer van weten. Romke stapt uit zijn koer. Heel stil sloept er naar de ingang van de tenten. Tot zijn snuit. Hij roept wat. Het is heel dichtbij. En Het steekt. Au, help. Au. Waar steekt er in mijn snuit? Au. Romke jankt en jankt. Tomke en Janne Joe worden er wekker van. En Cornelia ik. Ze doet de slippers aan en draaft in haar nachthemd naar de tuin. Romke, stil. Bist nog heel dolgek worden? Ophouden, Romke. Toen blafst de hele buurt wekker. Waarom gisteren zat ik hier midden in de nacht? Foei, dat wil ik net leiden, hè? Er zit een steekbeest in de tinte, Cornelia. Een stekbeest? Au, mijn snuit. En waar dan? Au. Ik zie niet. Wacht je, ik knip de boeslamp aan. Dan kunnen we zien wat we doen. Cornelia skient door de tinten. En dan sjoggen ze het. Oh, een stiekelbarig. Oh, hij wil bij u in de tenten sliepen. In de tinte sliepen. In mijn noor steken bedoelt zeker. Kom maar, stiekeltje. Thomas onder de bladen sliepen. En net in het tenten. Cornelia, Tomke, Janne Joe en Romke rennen door de tuin. Bij een bulte bladen zet Cornelia de stiekelbarig weer del. Nou, Ik wil niet meer in de tenten sliepen. oh, bist een beetje bang worden, Tomke? Oh, wist wat? Ik kroop bij hem in de tenten. Is dat net gezellig? Ja. Oh ja, leuk. Nou is het hele tentje vol. Alleen Cornelia haar voeten kinderen net meer bij. Die stekken nog door de rits naar boeten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Oh, is on. Masters naar me voor te zien. Denkst du dat het zo wel kan? Nee, dat is dom. Dus gewoon maar de krektos om. Ja. Pier had een moeske in zijn tas. Marieke wou dat eerst net leeuwen, maar dan shot ze het zelfs. En ze ben op wij naar squallen. Hé, Romke. Au. Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer krijgt een week als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, die is heel speciaal. Fatsen, elke rij, kom maar mooi. Fatsen, elke rij, kom maar mooi.
De moes. Op een morgen rennen Pier en Marieke te jaren naar squallen. Wat haast daar in de tas? Drinken? Voor in de pauze? Maar wat ritselt er dan? Hé, Pier. Wat haast er nog meer in de tas? Een moes. Een moes? Hm? Ah, meidje dat de kot wie is. Nee, weer. Sjom maar. Oh, een skotje. Hoe komt ze er aan? Hoe komt hij in het kooiken? Dat is een moezeval. Een moezeval? Ja. Wij hebben hele oren moezeval. Dit is een lokkooiken. Dan kist ze libbend vangen. Dus mem vindt zijn oren moezeval zielig. Als hem hierin lokkest, met een stukje cheese of zo, dan valt het lukje dicht. En dan haast hem. En wat dan? Wat doet er dan mij? Ja, dan kist ze weer loslitten. Ergens oosters zo. Dus mem vregen of ik hem mij nimmer boer naar het parkje. Parkje? Ja, daar komen we ommers langs. Dan liet ik hem daar wel los. Als Pier en Marieke terug het parkje rennen, bleef Pier staan bij een bosje dichte struiken. Marieke, wacht je even. Hier achter die strukjes ging die moes mooi loslitten. Dan kan hij daaronder verdwijnen. Pier verdwijnt achter het bosje. Hij manoeuvelt daar wat om. Marieke bleef op het paadje staan. Zo, die redt hem alweer. Kom, we moeten avanceren. We zijn al let. Het is een lange morgen op squallen. Pier zit hem wat te vervelen. Hij had zijn werk al af. Hij mocht nou lezen of tekenen, maar hij had de kop er net echt meer bij. Voor in de klasse hing het een klok. De wijzers gingen zo stadig vooruit. Pier zou ze wel een trilke jaan willen. Om 12 uur ging de squallen uit, maar Pier was al lang net meer wachtje. Als de wijzers op kwartier voor 12 staan, dan pakt er zijn tas van de groen. Hij manoeuvelt er wat in om en dan laat hij de tas weer del. Marieke die zit in een bank achter hem en die zocht verheerd naar de tas. Die beweegt een beetje. In één shit er wat uit. Moes! Pier! Ik heb de moes! Marieke, st. Wat is er? Sje nee, juf! Een moes! Een moes in de klasse! Wat zoist? Een moes? Ja, juf! Daar gaat er! Onder juf haar bureau! Wat er? Oh, nee, help! Oh, een moes? Oh nee, gif, wat bist? Wat keer wij? Oh jongens, wat moeten we nou? Nee, boeten. We moeten hierbij. Anders bieter, juf. Juf, die boppen op een stoel. De beer stoven uit de banken en het moesje verdwijnt onder de kast. Wegrennen! Sjogge je hem nog? Ja, hij zit nou onder de kast, maar hij kan er zo weer onderbij komen. Nee! Oh nee, hè. Onder de kast, zoist? Oh jongens, ik vind dit zo eng. Ik wil je waai. Wij ik ga naar boeten! Ja, geef me gauw. Alle hier het lokaal uit. Ik bel je de politie. Nee, de conciërge. Dat iemand hem vangen. Dat litte de band haar net wakker zezen. In een omsjog steen ze alle hier op een gong. Juf tot de deur van het lokaal goed dicht. Maar wij, hoe is juf? Hoe laat is het zien vertolven? Ja, nou, ik kom dat lokaal net meer eens zolang dat beest er nog zit. Ja, Pier, het is goed. Geef maar naar hoesta. Yes! Pier is joet haast een kwartier jeder thuis uitskwallen als op orendagen. Zijn mem sjocht verheerd op als er de keuken instapt. Nou, Pier, best er nou al? Of ben je hem jij eruit kwam? Ja, we hadden laatst een kwartier vrij kregen. Er zit een moes in het lokaal. Een moes? Hij hem op squallen ik al last van moezen? Nou, geen leesje. Ik vond het wel leuk. Wat viert van moes? Een hoesmoes of een veldmoes? Dat weet ik net. Maar hij leek precies op die moes die wij hier heen. Wat? Oh, Pier. Zorg mij eens aan. Waar haast u die moes loslitten? Op een goed plakje. Mem zei ommers, zie ik maar een goed plakje van hem uit. Nou, dat hakt hier. Nou, hoi! Ja. De paken. De
paken. Pakers, grapkers, paken shoot met mij. Hij gaat met mij te fietsen, paken is van mij. Ja. Paken jongt mooi mij. Paken giet, geef mooi mij te fietsen. Paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Paken maak het, krapkes. Paken jongt mooi mij. Paken giet, geef mooi mij te fietsen. Paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Mijn paken, krapkes jongen fietsen. Mijn paken, paken is van mij. Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.